In Trebal hebben wij diverse ruimten aangetroffen. Werd al een hele complete inrichting weer van een hemkwekerij. En dan berekenen dat er 2 etages eigenlijk al die ruimten al inkleid werden. En als wij zo wat berekenen konden, dan had het plak wezen kent van zo'n ongeveer 4000 hennenplanten die daar kweekt worden konden. Er binnen in totaal 6 mensen aanhouden, ook in een gebouw in Frenchier. Daarbij onder andere inwoners van Sint-Jabek, Sijsberem en Haas. Alle apparatuur is in beslag genomen. De stroom wordt illegaal uittapen. Zijn de eigenaar van het gebouw ook nog een jaren? Ja, zoals het blijkt is de eigenaar eigenlijk de man die tegen het Trajapan werd hemkwekerijen aangetroffen ben. Daar willen we nog wel eens even mooi in gesprek. Deze man had wel wat uit te lezen bij ons. In de orenhoeken van Friesland waren de laatste weken ook jagen op criminele drugsactiviteiten. Daarbij binnen in de woorden maar liefst 30 dealers uit verschillende dorpen, van Holvert onder mij Harkema, Trapierre. Het gaat net om een grootschalig netwerk, maar meest op haar zelfstaande handelaars. De politie vindt het benammen verontrustend dat er verkocht wordt aan jonge jeugd. Met name de jeugd in de 50, 60, 70 categorie die wat beziekt en die echt onder het experimenteren gaat. Het is zo verschrikkelijk verslavend. Met name GHB is iets en daar komt het direct net weer aan. En ketamine dat jouw zo'n gigantische kick, maar de behoefte om het wet te broeken is ik ben zo vol onwijzig. Dus het brengt al die gevaren met zich mee.